Blues Knight proudly presents Mutt Morganfield en Lightning Guy voor een fantastisch optreden. Well, it's Sunday night. Korenbloem in Zingen was zondagavond goed gevuld voor de dubbelact van Blues Night. Lightning Guy Guy Verlinde woont in Gent en won vorig jaar met zijn band The Mighty Gators de Belgian Blues Challenge. Ze werden vierde op de European Blues Challenge in Berlijn. En bewijst dat hij het ook alleen kan op zijn akoestische solo cd Blood for Cali, maar vooral op het podium. En dat is eigenlijk zo'n beetje back to the roots, want het is allemaal begonnen met een akoestische gitaar. En wat ik blij zijn dat we ondertussen wat geëvolueerd zijn om dan ook te kunnen solo optreden. Ja, en de reactie was heel tof. Dus we zijn blij dat dat ook naast de Mighty Gators, dat ook het solo optreden, dat dat ook goed gaat. Lightning Guy werd momenteel een nieuwe cd af die Inhale My World zal heten. Die wordt op 1 juni in de AB in Brussel voorgesteld. Hoofdact was Mutt Morganfield uit Chicago. De naam zegt u misschien niet veel, maar hij is de oudste zoon van blueslegende Muddy Waters. Morganfield sluit in Zingen zijn Europese festivaltournee af. De band bestaat uit Europese muzikanten die speciaal voor de tournee zijn gerecruiteerd. With this band here, we don't rehearse or none of that. They know what to do, they're professionals, and we do it. And we have fun doing it. So. Going back to the States? What's on the menu there? I have a couple of festivals in Denver, Colorado. Then I'm being nominated for 3 Blues Music Awards in Memphis for the album. So I'll be there for a few days and hope to pick up one. Zijn nieuwe cd Son of the Seventh Son zit vol verwijzingen naar de sound van Muddy Waters. En het moet gezegd, de gelijkenis is treffend. Ten slotte heeft hij nog een boodschap voor de jeugd. My message is always, and everybody should know, it's always directed to the younger people. And my message to them is to never give up. And if somebody like me can make it from Chicago, the streets, anyone can make it. Never give up on their dreams. I don't know who to teach tonight.